Ik draag de lach weer eens vlecht, maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg, de roen een beer op skimoen zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wacht oh wacht, beleven te deze keer. Grauw of meger? Wist u nog dat Jannie juist haar eten steen liet? En de bos ging gong om daar onder de grutte eeuwige bjemmers flink te gaan? Om Pieter de Boer vond dat ze te grauw wie. Ineens die wikje de heks bij haar. Zie je haar net omkomen jet. Miauw, oh, Wikje, wat mooi dat er best. Jannie. Problemen zeker. Maar Pieter de Boer. Let maar praten, je. Als sto die goed vielst, zoals best, is er niet mis. Nou ja, maar die net, bedoel ik. Zei het wikje leef. Maar Jannie wil meer. Miauw, kerst net wat van mij doen. Dat ik weer mooi slank word, bedoel ik. Zonder dat ik me niet een steen laten maat. Miauw. Tja, zucht het wikje. Dat ken ik wel, ja. Maar soks had haast altijd zware gevolgen. Jannie maakt het net uit. Miauw, nee, als ik maar slank ben en mooi. Nou je dan. Maar, bloed toch wat van het eten ooi. Want oos, Zei het wikje dan. En ze struit wat magisch zon o Jannie heen. Zeg maar. Het jouwt gewoon lucht. Miauw, ja heerlijk. Strui mij er maar onder. Oh, heksen kan het zoenen. En ik mij dadelijk lekker eten. Miauw. Ze slikt het haar om het bekje, wielst ze gauw op hoezon gaat. Miauw. Laak het ze lood als ze denkt op Pieter die het haar te grauw vindt. Oh, wat zal erop zien? Als ze thuis komt, is haar bakje leeg. Miauw, wat is dit? Minieten. Ik ga honger voor twa. Kom op, mijn vlees. Miauw. Raast ze uit. En ze dreed het in haar bakje luid. Had ze het ekkel op, liek het wel. Ze skrokt het naar binnen. Miauw, lekker rieten. Maar Jannie, nou had al 2 keer eten aan. Nou moet het dus echt niet in wezen. Zei het bij Boeloe. Wilst er maar een leeg blikje in de keuken stit. Miauw, nou ik mij ons nog wel een keer zo volle, ja. Miauw. Zei het Jannie. Dan, even later, bezucht ze haarzelf eens in een spiegel. Ja. Oh, miauw, Sjoloris. Het werkt. Je wist, Wikje is een echte heks. Miauw, en ik ben dadelijk een slanke poes. Miauw. En ja, het had ervan dat ze wel wat lichter is. Vindt ik net? Hoe ligt het nog worden, Sil? Dat moeten we morgen maar afwachten.
daarnaast lekker sliepen.